al zo ontzettend blij. Nog één keer, waar kan ik je 's nachts voor wakker maken? En dan kan ik net zoals normale mensen in mijn bed blijven liggen. Nog één keer een flashback, daar gaat hij. Voor een goed ontbijtje? Ja? Gewoon echt, als ik weet dat dat helemaal voor me geregeld en geritseld is, kom ik daar mijn bed voor uit. Een goed ontbijt samen met zijn vrienden. Daar kan je Gerard voor wakker maken. Nou, dat goede ontbijt, dat is wel gelukt. En zijn vriend, dat ben ik. Dus dat zit wel snor. Kijk eens of we allemaal geregeld hebben. Nou, dat is lekker hoor. Om een uur of vijf, s'nachts weet ik veel hoe laat het is. Oh ja, en een leuke karaoke set. Ik denk, we gaan hem wakker zingen. Eerst maar even bellen. Speciale aanbieding. Wat een idiote bel. Kijk eens wat leuk. Zo. Zo, hoort hij. Wanneer moet ik zingen? La la, send me zo skin. Wee. Goed nummer. Hallo, Gerard. Ik heb hier een hele leuke karaoke set voor je. Met Wake Me Up Before You Go Go. Dat is de enige tekst dat ik weet, dus daar wacht ik even op. Komt-ie. Wake me up before you go go. Leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go go. Gerard! Hallo? Gerard. Ik weet dat je thuis bent. Je auto staat hier voor de deur. Het zal me toch niet gebeuren hè, bij de laatste. Dat ik echt helemaal blij en vrolijk ben. Dat hij niet wakker wordt. Gerard, ik ben het. Bart. Waar kan ik je 's nachts voor wakker maken? Jezus, Mina. Wat doen jullie allemaal toch idioot? Goedemorgen. Goedemorgen, Gerard. Hoe is het? Goed. Pardon. Waar kan ik je 's nachts zo wakker maken? Nou, niet voor zo'n lullige cameraploeg in ieder geval. Nee, maar die is er gewoon bij. Oh, dan is het goed. Kom je even wat drinken? Nee. Weet je nog wel wat je gezegd hebt? Nee. Weet je het echt niet meer? Nee. Een goed ontbijt. Oh, dat kan makkelijk. Ja, dat is ook zo. Hoe laat is het eigenlijk, jongens? Dat weet ik veel. Kwart over vijf of zo, half zes. Hoe laat? Een goed ontbijt. Kom eens. Kom even mee. Fijn, hè, voor de kijkers. Kom maar even. Kom even mee. Voorzichtig, hier is het glad. Jezus. Hoorde je me zingen? Dat is Maarten. Hallo, Maarten. Goedemorgen. Ga lekker zitten. Het is alsof we meestal al wakker zijn, 's morgens hier. Ja. Goedemorgen. Ga lekker zitten. Een glaas champagne, een kopje koffie, thee, zuurtje. Dan zing ik nog een liedje voor je. Knal er nog maar een liedje in. God, zie ik dat ik dat alles gehad heb, zeg. Met die brat, die hangt toch niet ergens in het toilet hier op boven? Nee, nee. Nou, hoe toepasselijk dit, een liedje van Rob Hout. Beginnen? Oh ja, joh. Het is wel leuk, hè, zo gewekt te worden. Ja, ik vind het echt, ja, het is wel. Kom uit de bed, stij, mijn liefste. Weet je niet, je bent al veel te laat. Mooi, hè? Het hele dorp is al komen kijken. Maar de bruidegom is happy staat. Nou zeg. Kom uit de bed, stij, mijn liefste. Ja, nu gaan we eten. Proost. Ja, wat ben je bruin? Ja, ik kom net terug uit Curaçao, dus ik zit met een gigantische jatlag. Dus daar sta jij voor de... Sinds wanneer ben je terug dan? Gisteren. Het is wel... Nou, ik heb nog een aardig kleurtje. Je hoest anders lekker. Ja, ik zit hier aan de koffie met champagne, jongens, om 4:15. Kijk eens. Het is de eerste keer sinds 14 jaar dat ik om 4:15 mijn nest uit ben. We hebben heerlijke... Ja, maar 's morgens altijd even meer van zoet, als je het niet erg vindt. Kan dat? Ja, hè? Eet smakelijk. Dank je. Het is niet te geloven. Weet je dat ik het er nog over gehad heb gisteren met mensen?
Ik zeg vandaag vanmorgen dat die gek bij mij even voor de deur, weet je? Ja. Dan komt hij uit, voordat hij heen komt. Nou, het is toch niet te geloven. En ik ben ook hartstikke blij, want het is de laatste. Wat bedoel je laatste? Nou, ik ben al 13 weken vroeg uit mijn bed. Ja, nee, dat weet ik, ja. Zo. Godverdorie. Mensen, eet smakelijk. Ja. Ik denk, ik bewaar jou tot laatst. Ja, is altijd het leukst. Je moet het best wel voor het laatste bewaren. Ja. Ik zou het wel heel erg leuk vinden... Ja. Als we zo even met z'n tweeën een liedje zingen. Ik kan een appel lullen laten staan zingen, zeg. Oh ja. Hallo, welkom. We gaan er een ontzettend gezellige avond maken. Oh, iets voor jou. Je kunt gaan treuren als je depri bent. Of je verstoppen voor de rest. En om je hart weer te verliezen. Daarvoor doe je hard je best. Tot het moment is aangebroken. Dan slaat de bliksem in. En de zorgen zijn verdwenen. En het leven heeft weer zin. Ja jongens, even met de hele buurt. Ja, dat is liefde. Liefde op het eerste gezicht. Zie je met mijn ogen dicht. Kriebels in mijn buik. Ik voel me raar. Ja, dat is liefde. Oh, ik ben zo ontzettend blij. Het zit erop, dat kansloze. Waar kan ik je s'nachts voor wakker maken? Nu gaat Eddy zo je doen met onbekende Nederlands. Nou, later maar. Ik ben er vanaf. Heerlijk.